Wij zijn hartstikke blij dat we hier zijn staan. De bouw van de 16 hier en 16 keerbenten in Hurregriep is uiteenzet. Bouwbedrijf Lont hoopt het ondersimmen tak om hierheen de appartementen op te leveren te kunnen aan de bewoners. Van de 16 koopbinden er 14 nou verkocht, 1 onder optie en er is een vrij. En de verhuur geeft meestal 2 maanden voor de oplevering erin. Dus de verhuurder zei ja, nou, we hebben wel animo, maar dat is nog mondjesmaat. Nanne Wiersma is een van de eerste bewoners van de nieuwe appartementen. Je went het op dit stuit nog in Hollum, maar voel mij de tijd graag liet wenjen en gie op ziek. De leeftijd speelt een rol. En wij zijn de leven in een appartement. En wij doen het dan. En toen wisten we dat ze hier op het uur bouwen zouden. Ja. Nou, en vooral bij de trein, dat is hier ideaal. Dat is vooral net autorijden maar. Dus dan gaan we hier leven hebben. Ja. Dus toen gingen we dat ze bouwen zouden. Toen hebben we hem voet inschrijven laten. En dat, we wonen op 1 heegraag en dat hebben we gekregen. En dat zeg je net bij vermoeien, maar dat is echt een lastig verhaal. We konden ook nog iets verrooien met de doucheruimte en de bergen en zo. En ja, de waarden en alles, dus dat we ik wil goed verder nou, we net volle eisen en zo. Voor de insecten en de bijen. En welkom nieuwe inwoners. Een van de dingen die wij stimuleren willen is natuurlijk de biodiversiteit. En we proberen bewustwording te creëren middels een bijenhotel en bewust omgaan met de natuurlijke omgeving.